Marius, van hier is Fiberwater Dredder. Welkom hier in de Strukland. Ik wil van jou wat meer van Heinafleisch. So viel haben wir Heinafleisch immer gehauen. Von Hundsbruden oder Nudels op kerken oder dit en dat en ja. En verder maar het immer bliesel waar ik wel wel. So, ik dacht van jou wat ik moet merken wat vandaan Heinafleisch klops. So, je weet niet dat er van bakvlees, maar ik heb van jou niet bakvlees en ik hou niet immer gebleven het georderd Fleisch. So, nu wollen we ons dat eens kerken. En dan willen we klops merken. So, ik hoop die smaken schijn. Nu wil ik het wijzen wat we die merken. Dankzij. Oké, hier wat we aan de hand hebben, krijg je 5 bieter van de boerkorn schenkjes. Je weet niet de mensen die van bakvlees, maar dat is niet wat we van de haan. Maar eigenlijk en weer dunkelijk vlees. Die bieter vlees hier staat een water neer. Dan doen we wat peperkerne, stek 20 of zo. En 2 gesnikten garlic. Acho, en hier een halve nate zippel. En dan een klein beetje zout, niet te veel, dat werden we niet te zaltig meer aan doen. Ja, en dan willen we dat kerken verstekken, een halve stunde, 45 minuten, maar het goed is. Dankzij. Oké, dat Heinafleisch heb je nu 44 minuten gekerkt. En we zetten dat square, nu wordt dat in einpeulen. Ja, nu hebben we het vlees alle van de knerpjes losgepeeld. En dan wordt dat met de twee snijden. Nicht hausschraklich fein, aber vielleicht so groß, dass ich ein Fingernägel groß, die Biedekes. Ja. Sehr fein. Und dann wollen wir das Lot ein bisschen aufteilen und dann werden wir das erdieren. Das macht so mehr Messkalt sein. Dankeschön. Okay, hier haben wir 2 gouden kuffel voll geordert Heinafleisch. En dit is dunkle Heinafleisch, die kan dan bakvlees gebruiken en sonst je dan immer gehouden hebben of wat immer je dan kerken. Dat zijn 2 gouden kuffel vol. Hier hebben we 3/4 kuffel witte kjese. Die kan zo'n kjese gebruiken wel. Hier hebben we een jalapeño abgeschnitten met zoetig taub. Kan je uitloten wat je wil. Hier hebben we 4 kuffel cilantro 2 geschnitten. En als je het ligt in cilantro, dan loot je dat ook uit. Hier hebben we 4 kuffel mehl, witte mehl. Hier haben wir eine nate kliene zippel abgeschnitten. Und hier haben wir 4 kuffel mayonesa brokken. Mayonnaise. Hier haben wir dann brot kjremels. Die waren brokken, nu hört von die andocken, aber die broden. Hier haben wir Salt und Pfeffer, so viel es dran fehlt. Und hier haben wir ein Ei. Das ist mal sehr kleines Rezept, so je kann das immer verdoppeln, was ihr wollt. Dankzij. Okay, dann werden wir den Ding nicht mal erdienen. Hier haben wir das Fleisch. Hier haben wir Cilantro. En hier hebben we jalapeño. En hier hebben we dan de zippelen. En dan de mehl, dat we hier ook al een beetje even. En dan kjese, 3/4 kuffel kjese. En dan doen we dat ei hier nog maken. En dan strippen we er nog van ongeveer 4 kuffel mayonnaise even. Ik geloof dat het van ongeveer kraakt. En dan een beetje peper, zoveel als je dat leggen. En dan kan je nergens zoveel peper, want het is niet voor mij. Maar een beetje prusten moet dat je dan doet. Maar helemaal aan. Dan een klein beetje zout. Niet verschrikkelijk veel, ik kan helemaal nu zouten. Zo, weet je wat? Dan kneden we dit zeer fijn durch. En dan doen we dat een ijshoop van ongeveer 30 minuten doorzetten doen. Een ijshoop. Dan wordt het een beetje fijn koud. En dan kan je hier veel beter klapsjes maken. Ja, kijk maar dat. Dat rekje zich einfach onschijn. Ja, ja. Hey, daar dat. En dan laten we dat van ongeveer een halve stunde aan de ijshoop zetten. Dat fijn koud wordt, dan kan je veel beter klaps maken. Zo veel beter. Ja, dankzij. Okay, nu hebben we deze deeg, hebben we een stunde buiten aan de fridge gehad. Sehr fijn. Dit is zo fijn. Te met arbeiden. Nu is het niet zo smarter dan, want dan verkeert dat niet zo leeg. Dan nemen we met lepel door. Daar we dan een beetje klops van maken, dit is dat. Krijg de start. En dan hier hebben we dan de broodkjremels. Dan dokken we de arm rondom, dat die ganz rondom fijn de kjremels zijn. Ja, kijk maar dat. En dan worden we alles gestart. En dan willen we de broden. Ik geloof die worden zeer schijn smaken. Oké, dan hebben we het vat hier nu bij 360 graden.
Dan doen we die klops hier in dit vat neer. Dan gaan we die smak bruinbroden, rijstbroden. Dat duurt niks heel lang. Nu kijkt mal dat. Sehr fijn. Dat duurt maar een paar minuten. Dan moet je nog afwassen. En dan nemen we de nächsten weiter. En dat zeggen wir, dat het vat drin en saastig is. Dat wanneer het te koud is, dan trekt het van schmal. So. Ja, daar. Waar de alles is staat, daar werde ik smaken. Daar, ik glaube, nu hebben we de alle goed. Dan stel ik de alle een beetje schroets aan, dat ik kan een beetje fijn aflaten. Gelijk ze staat. Daar, nu willen we die smaken. Daar, nu wil ik u dit plus wijzen wat het zit. Kijk maar, dan wordt een beetje stil in eintragen. Kijk maar. Dat kjese en alles, dat raakt zo fijn. Nu willen we die smaken. Oh, dat vraagt niet heel. Oké. Dan willen we die maar smaken. En je kan die aan 2 bakjes snijden, een beetje merken, dus een klops, een hamburguesa, wat je een 2 bakje bent met rijst en zo wieder. Maar van der, deze wo ik plus groot zou smaken. Zal maar zien, hoe dat wordt smaken. Dat raakt zo fijn, de kjese en alles. Hartz van de grill. Dit smaakt schijn. Dit smaakt schijn. Dat je een 2 bakje neer, en bloß zo te eten, maar ik heb een smoonvaart, of hoe immer. En steht onder klops. Smaakt bloos op ihrem schijn. Buiten is zo fijn rijst, bijna zo fijn week. Daar weet je het wat, je kan Hühnerfleisch braten. Dit smaakt schijn, dus ik kan maar zeggen, we hebben niks voor jeden dankbaar te zijn. God is goed en God zegent ons. Fuck. Dit merkt ook. Wow. Dan zei je nach dem sagen, bloß groß so ist das eten. Für mich ist das nur Frühstück. Und das schmeckt erst, schmeckt das sehr schön, merkt ihr. Das wird schon dort wirksam. Wow. Ich will bloß das sagen, ich war das wahrscheinlich schmeckt auch für Kielchen, oder Vränakchen schmornfahrt, weißt du. En dat is dan gewoon rührwars für Kielchen, rührwars für Vränakchen. Aber proef dit mal. Ich schaue von dir mal dunkles Fleisch, Hühnerfleisch. Das schmeckt sehr schön. Da brauche ich bloß einmal Backfleisch. Also ich kann beides durcheinander. Aber das schmeckt sehr schön. So, ich gucke die gleichen dort. Loop mal weiter. Hier von Struggle Manitoba, noch Gott sehen. Ganz schön.